Welkom bij weer een nieuwe video van onlinehoorstel.nl. Mijn naam is Guido Makker, ik ben audicien. En vandaag mag ik u meenemen in een video over de connectiviteit van hoortoestellen en de mobiele telefoon. En de appjes die daar natuurlijk bij horen. Waarvoor dient nou eigenlijk zo'n appje op de mobiele telefoon? Nou, 9 van de 10 keer is het bedoeld voor de aansturing van de hoortoestellen. Het heeft dus eigenlijk een soort afstandsbedieningfunctie. Vaak kunnen we de hoortoestellen ermee harder zetten, ermee zachter zetten. En bij de wat uitgebreidere appjes en uitgebreidere hoortoestellen kunnen we ook per frequentie regelen. We kunnen bijvoorbeeld een windruisonderdrukking aanzetten. We kunnen bijvoorbeeld achtergrondgeluid wegdrukken. Zo zijn er heel veel mogelijkheden. De wat uitgebreidere appjes van bijvoorbeeld de merken Starkey en ook de merken Phonak, die houden ook nog meer bij. Er zijn appjes die stappentellers bevatten, maar ook hartslagmeters die eigenlijk ook uw hele gezondheid eromheen controleren. Nog een vraag die we veel binnenkrijgen is: hoe maak ik nou eigenlijk verbinding met mijn hoortoestellen? Nou, eigenlijk gaat dat altijd via Bluetooth. Maar Bluetooth kan ook op verschillende manieren gebruikt worden. Namelijk via het normale Bluetooth protocol. Dat betekent dat we verbinding maken in de instellingen van de smartphone en dan naar het menuutje Bluetooth gaan. Maar het kan ook via MFI gaan. Dat is Made for iPhone. En dat maakt een verbinding via de instelling van de iPhone zelf. U gaat dan naar instellingen, toegankelijkheid, daarna naar hoortoestellen. Over het algemeen zien we dat de iPhone met alle hoortoestellen goed te verbinden is en dat ook alle functionaliteiten dan optimaal te gebruiken blijven. Bij Android verschilt het nogal per telefoon. De nieuwere modellen, en dan voornamelijk van Samsung, die werken eigenlijk allemaal vlekkeloos. Maar de wat oudere modellen, daar zijn toch vaak wat probleempjes mee. En vooral in de connectiviteit, dus het wegvallen van de verbinding. Telefoonmerken zoals Huawei of Motorola, ja, daar zien we echt eigenlijk heel veel problemen mee. We kunnen hem vaak wel verbinden in eerste instantie, maar mensen komen dan terug dat de verbinding verbroken is en dat ze hem niet kunnen herstellen. Heeft u nou zo'n storing, kunt u geen verbinding meer maken met uw hoortoestellen, dan zijn er eigenlijk de eerste basisregels. Zet uw hoortoestellen uit en zet uw mobiele telefoon uit. Herstart alles opnieuw en kijk of het dan weer werkt. Doet dat het niet, dan zou u de verbindingen eens kunnen verwijderen en ze opnieuw maken. In de regel gaat dat bij alle hoortoestellen wel hetzelfde. Namelijk, zet de hoortoestellen uit, zet ze aan, dan zullen ze voor een korte periode in verbindingsmodus, in koppelmodus staan. Dan gaat u zoeken, dus of in het Bluetooth menu, of in het Made for iPhone menu, via instellingen toegankelijkheid, en zult u verbinding kunnen maken. Wanneer u dan verbinding wilt maken met een appje, dan opent u de app en gaat u op zoek naar het knopje Zoek mijn hoortoestellen. Per merk kan dit knopje ergens anders zitten of het kan ook een iets andere naam hebben. Ook dan dient u de hoortoestellen weer uit te zetten en aan te zetten en opnieuw zoeken in de app. De hoortoestellen van tegenwoordig zijn eigenlijk gewoon kleine computertjes en ja, die hebben ook updates nodig. Sommige merken kunnen de updates doorvoeren via de app. Widex is zo'n merk waarbij u een melding krijgt als uw hoortoestellen een nieuwe software update nodig hebben. Maar ook de app zelf heeft een update nodig af en toe. Dit kunt u doen door in Google Play Store of in de App Store te kijken of er een nieuwere versie is. Als dat het geval is, kunt u op de knop Werk bij drukken en zal de nieuwe versie geïnstalleerd worden. Bij merken zoals Phonak en Oticon zult u vaak zien dat u terug moet naar de audicien om de update uit te voeren. Soms kan dit op afstand, maar ook niet altijd. Is zo'n update van de software nou wel echt nodig? Krijg ik ook vaak als vraag. Nou ja, is het echt nodig? Nee, want uw hoortoestellen blijven gewoon werken zoals u gewend was. Maar in sommige gevallen worden er verbeteringen doorgevoerd. Wilt u die nou ook hebben? Ja, dan zult u echt de software update uit moeten laten voeren. Als u het niet doet, blijft het systeem gewoon werken zoals u gewend was. Al met al zijn die appjes dus eigenlijk best wel heel erg leuk om te hebben. U kunt namelijk tijdelijk eventjes een instelling wijzigen. Komt nou net diegene op bezoek die altijd ietsje zachter spreekt, kunt u die normaal gesproken niet goed verstaan. Kunt u nu, voordat diegene op bezoek komt, de hoortoestellen eventjes ietsje luider, ietsje scherper zetten. Of een andere instelling maken die u graag wenst. Ook is het heel erg prettig
als u via de hoortoestellen kunt bellen. De spreker aan de andere kant van de lijn wordt namelijk aangepast aan uw gehoorverlies. En bellen zal daardoor een stuk comfortabeler worden. De Bluetooth-verbinding met smartphone is dus eigenlijk voor twee dingen. 1. De verbinding met de app. En 2. Het sturen van geluid naar de hoortoestellen. Dat noemen we ook wel streamen. Streamen wordt gebruikt voor telefoneren, maar het wordt ook gebruikt om muziek af te spelen. Een heel veel voorkomende klacht is dat mensen eigenlijk elk geluidje van hun telefoon gaan horen op het moment dat ze deze verbinding hebben gemaakt. Een tip is om in uw geluidsmenu te kijken welke apps allemaal een geluidje maken en deze zo nodig uit te zetten. Net als bijvoorbeeld toetsenbordklikje of het vergrendelen van uw telefoon, dat maakt ook vaak het geluidje. Ook dit kunt u in het menu uitzetten. Dit voorkomt irritatie en maakt het allemaal iets plezieriger. Dus, moet u nou een hoortoestel met een appje? Nou, het is altijd ontzettend plezierig als het erop zit. Maar u moet, net zoals met alle andere Bluetooth-apparaten, wel rekening houden dat u af en toe eens een verbindingstoring heeft. U kunt deze verbinding dan herstellen, net zoals dat u bijvoorbeeld de verbinding met uw mobiele telefoon en auto kunt herstellen. Als u hier geen problemen mee heeft, dan zou ik het u zeker adviseren. Nou, ontzettend bedankt dat ik u weer mee mocht nemen in deze video over appjes, mobiele telefoons en hoortoestellen. Heeft u nou meer vragen over dit onderwerp of een ander onderwerp? Wij zijn elke dag te bereiken tot 10 uur op de chat. U zal hier altijd of mij of een andere audiciënt treffen. Heeft u nou andere vragen of wilt u meer producten zien? Bezoek dan onze webshop of kijk op ons YouTube kanaal naar onze andere video's. Like en subscribe vooral eventjes. En wilt u nou meer van ons zien? Volg dan onze social media kanalen Instagram en Facebook. Mijn naam is Guido Makker. Ik wens u een hele fijne dag.